Er wordt van alles dien in de 2 actiedagen, Juster en Joert. Logeert in de botanische tuin van Boetenpost. Het is mijn vrije zaterdag, maar dit is ook een beetje vrije tijd. Gewoon vrijwilligerswerk doen, vind ik leuk om te doen. Ja. En dit is hobby? Dit is hobby, ja, zeker. Zelfs de directeur, dat mij dus. Ja, wist. Dat moet ik gebeuren. Ik vind het heel mooi om samen alle vrijwilligers hier te werken in Joert. Ten eerste is het voor het begin van het seizoen moet de tuin opknapt worden. Dus, en het jouwt een enorm gevoel van saamhorigheid. In Moentjesiel krijgt de Moen een opknapbeurt. De 3 wethouders en de vrijwillige brandwacht van Kollemelaan helpen mij. Ja, een stukje teambuilding voor u is het. Het is een keer wat oor dan brandweerwerk. Hè? Want waarom ben je hiermee begonnen? Nou, vorig jaar hebben we wat een raar brandje gehad en toen zeiden we van nou, we moeten mij wel een keer eens even wat oor doen. En vandaar dat we toen hiermee begonnen binnen. Nou, het bevalt goed, want we hadden dit nou weer. Dus, dat wie een brand met een ernstig slachtoffer? Ja, een dodelijk slachtoffer. Dus vandaar. Dan kun je nou in de zin verzetten? Ja. Dus de wethouder ik al druk in het spier? Ja, dat kan je wel stellen. Maar ja, hoort erbij eigenlijk hè. Want we hebben het altijd over de vrijwilligers. Dan moet je af en toe ook even laten zien dat je dat zo ook kunt en wil doen. In willen in de gemeente ik meer vrijwilligers ha? Nou, wij willen sowieso dat mensen meer zelf gaan doen en daar heb je dus ook vrijwilligers bij nodig. Het hele verenigingsleven draait op vrijwilligers en dat willen we graag in stand houden. Altijd mooi hè, in Boeten. En vind je het ook leuk om dit vrijwillig te doen? Ja, maar het telt ik van mijn maatschappelijk stage, dus 2 in 1. Acties die het oormeld binnen bij het Oranje Fonds kunnen subsidie krijgen dat ze werkmateriaal van keerpje kennen. Maar het stimuleren van mensen om vrijwilligerswerk te doen is heel belangrijk. We hebben gelukkig een heel soort vrijwilligers, maar we hebben ook weer een aantal mensen erbij die het interesse hebben in vrijwilligerswerk. Dus het is gewoon een mooie actie voor ons om naar je vrijwilligers te komen. En daar ben we altijd heel wies mee. Maar wat hier is de oorsdingen op sneun? Net vol eigenlijk, dus daarom doe ik dit ook. Het is wel vrij mooi waar, dus. Nou, ben je nuttig bezig? Ja, het is kinderen aan in december bij mooie meisjes hier rondje. Mooi meer resultaten misschien.